paarden, laat je horen. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing. En dan gaat hij. Dames en heren, ladies and gentlemen, the championship now. Here are the champions. Hengsten worden opgesteld. Zo dadelijk zullen we horen hoeveel fans er verbonden zijn aan een van deze hengsten. Want ik ga ze één voor één nog één keer aan u voorstellen. Historische momenten, deze dag van de hengstenkeuring KFPS. De top van de oude hengsten hier op rij. Wat een kapitaal. Zo dadelijk gaan ze strijden om de kampioens- en de reservekampioenstitel. Dames en heren, in de kampioenskeuring 23 jaar. Hier is Jasper 366. Zijn zoon Beert 411. Maurits 437. Michiel 442. Sjalle 454. Uldrik 457. Alwin 469. En Epke 474. Let's start. We gaan in stap.
Jury bekijkt de hele groep nog één keer, dames en heren. En voordat ze één voor één een opwachting in draf nog mogen maken, wordt er al geselecteerd zo dadelijk. We gaan dus zo dadelijk al afscheid nemen van een aantal hengsten in deze eerste ronde. Ja, dan zijn we de gast hier in de 2TC Expo, dames en heren. Er is een hele nare uitgang van de piste. En die bevindt zich daar. En daar gaan zo dadelijk al een paar hengsten het strijdtoneel verlaten. Maar ik moet zeggen, dit is de top van de oude hengsten. Als je hier in deze groep rondloopt, dan heb je het gemaakt. Of niet dan, publiek. Ze zijn allemaal top. We gaan halt houden, misschien een beetje ruimte maken. Jasper, stel er maar even op, Harry. 366, 23 jaar. De King of the Stallions. De King of the Stallions. Jasper blijft nog één keer binnen. Zoon van Jasper, Beert 411. Gaan we afscheid nemen van Beert? Nee, we nemen nog geen afscheid van Beert. Maurits 437. Wat liet hij zich zien aan de lange lijnen? Wat heeft hij gelopen? Wat is hij nog mooi? Maar van Maurits, dames en heren, gaan we nu afscheid nemen met een warm applaus voor ons allemaal. En dan Michiel, 442. Gaat ook Michiel hier de baan verlaten op dit moment. Ver gekomen. Maar voor Michiel gaat de doek nog niet vallen. Die blijft binnen. En dan de oud-kampioen, Challe 454. Wat heeft Agen zijn team Challe er geweldig voor staan. Maar u begrijpt het, ze kunnen niet allemaal binnen blijven. We moeten afscheid nemen van sommige hengsten. Maar van Challe nemen we nog geen afscheid, die blijft binnen. En daar, wat een statuur. Wat een uitstraling, wat staat die er mooi voor. Uldrik 457. Maar ik zei het al, we kunnen ze niet allemaal meenemen. Een eind gekomen, we nemen afscheid van Uldrik 457. Alwin 469, dames en heren. Ja, dat zei ik 2 jaar geleden ook weer op dit moment. Toen moest Alwin de baan verlaten. Dat was 2 jaar geleden. En toen was u het er helemaal niet mee eens. En dat vond ik nou zo mooi. Maar ja, de jury blijft beslissen. Gaat Alwin de baan nu verlaten? Nee, hij blijft binnen. Epke 474. Super dat behang. Mooi dat beenwerk. Prachtig die bovenlijn. Wat staat die er 4 bij? Maar we gaan afscheid nemen van Epke 474. Dank u wel. Hengsten gaan eruit en maken nog 1 keer hun opwachting in de kampioenskeuring. We gaan ze nog 1 keer in draf zien op weg naar het kampioenschap.
Nog 1 keer kan hij zich bewijzen, dames en heren. De kampioenskeuring 5 hengsten over. Hier is Jasper 366. En de volgende mag binnen. Ladies and gentlemen, and in championship now. Beert 411. Vandoor. Michiel 442. En dan nu. Dames en heren, madame et messieurs, meine Damen und Herren, ladies and gentlemen. Charles 454. Staan alweer bijna op stal. De laatste nu. De laatste nu. Alwin 469.
En dat waren ze. Oké, ze hebben zich nog 1 keer kunnen bewijzen, dames en heren. 5 hengsten in de strijd om de kampioenstitel oude hengsten. Dames en heren, de beslissing gaat vallen. Wie wordt er kampioen en wie wordt er reservekampioen? Vindt u ook niet dat we hier 5 fantastische hengsten hebben? De King of the Stallions was al kampioen door de Erwin Hoofd in 2002. Want heeft hij weer een geweldige opwachting gemaakt. 23 jaar, altijd nog weer de vraag of hij er volgend jaar weer bij is. Maar hij is nog super gezond en we gaan er gewoon vanuit dat hij er volgend jaar er weer bij is. Blijft hij bij de laatste 2 dit jaar? Dames en heren, ik kan u zeggen, nummer 366 Jasper, gaan we op dit moment afscheid van nemen met een geweldig applaus. Beert 411, de zoon van Jasper, liet zich ook dit jaar weer fantastisch zien. Wat een hengst, wat een postuur. 1 en al kracht, 1 en al uitstraling. Wat is die bloedmooi. Maar voor Beert 411 gaat de doek nu vallen. Wat staat deze hengst er nog jeugdig bij? Perfect hier voorgesteld. Michiel 442. Maar u ziet het, 3 hengsten nog in de strijd. En we hebben maar 2 titels, reservekampioen en kampioen. En is Michiel 442 bij die laatste 2 hengsten. Ik kan u vertellen, helaas, het doek valt voor Michiel. En dan hebben we 2 hengsten over voor het reservekampioenschap en het kampioenschap. En Louise Hompe gaat zo dadelijk vertellen wie er reservekampioen wordt en wie er kampioen wordt. Het gaat tussen Tjalle en tussen Alwin. En mensen, als u nou in de schoenen van de jury stond, wie zou er dan kiezen voor Tjalle? En als u nou jurylid was, wie zou er dan kiezen voor Alwin? En mevrouw Hompe is voorzitter van de jury. Dus zij en haar team moeten nu gaan kiezen. Ja, dames en heren, beste mensen bedoel ik. Ze ontlopen elkaar weinig, maar wij hebben gekozen
voor 4,69 Alwin als kampioen. Maar ook Tjalle, wat liet hij zich goed zien en wat stapte hij ook goed. Mooi aangewerkt, want dat was wel eens wat aan Schoorten, maar het meest constante in de kampioensring, in de draf, was Alwin. Maar als reservekampioen voor de oudere hengsten is Tjalle ook een fantastische kandidaat. Gefeliciteerd! Mogen de mensen achter deze twee hengsten uitnodigen om in de piste te komen. Fokkers-eigenaren, kom erbij. Kampioen oude hengsten 2018, Alwin 469. Zoon van Velle, Maltjerk, gefokt bij de Vinnie Brouwer, Zandhuizen. Eigenaren J. van den Broek, Noordwijk, exploitatie Stoeterij Hemrik in Hemrik en Stoeterij Bommelstein in Jouren. Kampioen Alwin 469. En de reservekampioen Charles 454. Mensen achter de hengsten, kom erbij. Peter Bezuin, onze penningmeester, feliciteert, complimenteert hier de fokkers en eigenaren. Ja, zo kan het gaan in een carrière van een KFPS-hengst. 2 jaar geleden, weet u het nog? Moest hij eruit? En nu? Want jullie zijn altijd zo ongeduldig. Het komt vanzelf wel. Het komt vanzelf wel. Nu is hij kampioen Alwin 469. Kwaliteit verloochent zich nooit. En hier de jeugd. Het geeft aan. Gouden karakter de reservekampioen heeft. Charles 454. Kampioen in het verleden. Maar nu weer reservekampioen. Familie van Aagokema, geweldige hengstenkeuring weer meegemaakt. Dit zijn de plaatjes die ertoe doen, dames en heren. De kampioen naast de reservekampioen, Alwin 469 en Charles 454. Nou, laatste handen worden geschud. Dan gaan we snel beginnen aan de volgende kampioenskeuring. Want we moeten voor 6 uur klaar zijn. Houden de gang erin. Goed, mag ik de fokkers en eigenaren verzoeken weer plaats te maken. Ik denk niet dat we een hele lange eerronde doen, want beide hengsten komen nog terug voor het algemeen kampioenschap. Dus hou ze nog een beetje fris, zou ik zeggen. Mensen, bedankt. En dan gaan we nog even afscheid nemen van de kampioen en de reservekampioen. Komen ze straks aan het eind nog een keer terug voor het algemeen kampioenschap. Dames en heren, u hebt er 2 jaar op moeten wachten. Maar er is het nu, kampioen Alwin 469. We gaan nog even staan. Jonge hengsten gaan binnenkomen, kampioenschap nummer 2.